ja, die is, oh ja, Sarah. Sarah heeft ook een tent buiten. Nou, volgens mij, als ik het zo zie, is het helemaal goed onderverdeeld. Artivant. En we hopen dit jaar echt op mooi weer, want vorig jaar was het enige weekend wat slecht was het Artivant. Desalniettemin hebben we nog 750 mensen gehad. Maar we hebben nu weer een fantastisch programma. We hebben muziek, we hebben zelfs iemand die gitaar komt spelen en Spaanse liedjes gaat zingen. Ik moest even nadenken of het Portugees of Spaans was. En we hebben de jazz op zaterdag en zondag. En we hebben nieuwe disciplines. Hout, glas en Metal Henk, die helemaal in kolders maken, die hier zullen hangen in deze omgeving. En daar zal onze storyteller ridderverhalen vertellen. We hebben best wel een grote ruimte, binnen en buiten, waar mensen exposeren. De ruimte en het landgoed versterkt eigenlijk de kunst. Dus het maakt het eigenlijk nog mooier wat je te zien krijgt. Het is een totaalbeeld van allerlei verschillende disciplines. Voor ieder wat wils, met muziek, met catering erbij. Dus ja, eigenlijk kan iedereen iets vinden wat hij mooi vindt. Toegang is gratis, heb ik begrepen. Entree is gratis, we willen dat laagdrempelig houden. Iedereen moet gewoon lekker kunnen komen kijken en op zijn gemakje de tijd nemen om hier lekker te zijn de hele dag. Is er nog een hapje en een drankje? Er is een hapje en een drankje bij, uiteraard. Okay. En de belangrijkste man vergeten we nu eventjes. Wie is dat uit Zuid-Afrika? We hebben uit Zuid-Afrika Artie da Costa. Die komt speciaal voor het event, is die overgekomen al. En hij gaat over het Stop Poaching project vertellen. We luisteren nu eventjes naar een interviewtje met hem. Prima, ja. Ja, het is de tweede keer dat ik hier kom. Ik praat over het anti-poaching van rhino's. Rhinoceros, neushoorn is dat in Nederland. Want dat is een groot probleem. Er worden op het ogenblik 3 per dag doodgemaakt door poachers, stropers. En er zijn er niet zoveel meer over. En als dat doorgaat, dan zitten we binnenkort zonder. En dat zou toch wel een groot probleem zijn en mensen ongelukkig maken. Weet je, als we allemaal een klein beetje doen, als we allemaal helpen. Het kost een heleboel geld om daar tegen te gaan. En als we allemaal bij elkaar een beetje doen, dan kunnen we misschien iets doen en het helpen. Nee, één ding helpt niet. Maar een heleboel dingen bij elkaar helpen misschien wel. En dat promoot ik. Dus tijdens het Cooler Start Event kunnen mensen daar alles over te weten komen? Kunnen ze alles over te weten komen. Kunnen ze ook armbandjes kopen ervoor, zodat we geld maken voor ze. En al het geld gaat naar EWT, Endangered Wildlife Trust, wat in Zuid-Afrika werkt en ook over de hele wereld werkt. We gaan je zien tijdens het Art Event. Ik kijk ernaar uit. Hartstikke leuk. Nou, ik wens jullie heel veel succes tijdens het Coolhorst Art Event. Nog even de datum. Dat is 13, 14 en 15 september. Iedereen is van harte welkom. Van 12 uur tot 7 uur 's avonds. Dames, succes. Hartelijk dank. Hartelijk dank. Hoop je te zien. Ja.